Goedemiddag iedereen. Welkom bij het tweede Microsoft Teams webinar. Onlangs hebben we het eerste Microsoft Teams webinar gehouden. En we kwamen erachter dat er niet alleen heel veel deelnemers waren, maar ook zeer veel vragen waren. Toen hebben we eigenlijk al heel snel vanuit Computrain besloten om een vervolg daarop te plannen. En aandacht te geven aan twee zaken. Namelijk het stukje nog wat herhaling van het eerste webinar. Hoe werkt Teams? Wat zijn de belangrijkste functies? Hoe zet je het allemaal goed op? En om daarna weer gedetailleerd in te gaan op al jullie vragen. Jullie kunnen vragen stellen via het questions and answer veld. En met onze moderator zullen we kijken welke vragen op dat moment live in de stream direct worden beantwoord. De beantwoording en de presentatie van het hele verhaal zou wederom door Michel Bouwman gebeuren. Hij is van Microsoft en is eigenlijk degene die binnen Microsoft heel veel van Teams weet. Eigenlijk een Teams expert is en jullie vloeiend door het hele verhaal kan meenemen. Dus ik wens jullie veel plezier en veel vragen en veel informatie met het tweede Microsoft Teams webinar. Dankjewel voor de introductie. Mijn naam is inderdaad Michel Bouwman. Ik ben Channel Manager binnen Microsoft, gespecialiseerd in Microsoft Teams. Dank jullie wel allemaal voor het bijwonen van deze tweede sessie. Ik zal nu ook mijn scherm delen, dus ik wacht eventjes totdat de regie dit allemaal heeft klaargezet. In de eerste sessie kregen we heel veel verschillende soorten vragen. Er was ook wat feedback dat het soms wat snel ging. Dus ik denk dat het goed is om eens te starten met de basisprincipes in de komende, nou zeg eventjes, 5 à 10 minuten. Om dan vervolgens zoveel mogelijk van jullie vragen te gaan beantwoorden in een wat lager tempo dan vorige keer. Alle vragen die we niet kunnen beantwoorden, proberen we alsnog achteraf in de chat alsnog te beantwoorden. Laten we starten. Microsoft Teams. Dus jullie zien hier op het scherm, zien jullie Microsoft Teams. Microsoft Teams is op twee manieren te openen. Enerzijds vanuit de browser, waarbij het beste werkt vanuit Google Chrome en vanuit Microsoft Edge. En anderzijds vanuit de applicatie. Ik kan jullie allemaal aanraden om altijd de applicatie te gebruiken, omdat daar meer features in zitten dan dat die op het web zitten. Mocht je nou geen Google Chrome of Microsoft Edge gebruiken, maar Firefox of Internet Explorer, dan kun je nog steeds Teams gebruiken, maar zul je minder functionaliteit krijgen dan dat je in de applicatie krijgt. Dus de tip is: gebruik altijd de app om met Teams te werken. Hier aan de linkerkant zie je een aantal verschillende knoppen. We zien hier bijvoorbeeld de knop activiteit. En hierin kun je zien wie er allemaal tegen jou hebben gesproken of hebben gereageerd op de verschillende berichten die zijn geplaatst. Je ziet dat hier heel veel verschillende soorten berichten in zitten. En het is altijd een beetje zoeken wat is nu het meest relevant en waar kan ik het snelste mee aan de slag. Ik klik altijd hier op het filtertje. En dan kun je een aantal filters kun je toepassen. Klik op de drie puntjes die ernaast zitten. En dan kun je bijvoorbeeld zeggen, nou, ik wil alle reacties wil ik zien en daarmee wil ik starten. Dit is voor mij ook een beetje mijn beginpunt van mijn dag als ik met Teams aan de slag ga. Dus dat doen we hier bovenin. Het tweede tapje wat we zien is het chat. Hierin kun je één op één met mensen chatten, maar je kunt ook met meerdere mensen tegelijk chatten. Ik gebruik dit bijvoorbeeld ook om mijn groepschat van kantoor in te zetten. Dus ik gebruik geen consumentenapplicatie meer. Ik gebruik eigenlijk alleen maar Teams om al ook die leuke gesprekken die we op de werkvloer hebben, om die ook in Teams te laten plaatsvinden. Dus dit is één op één chat en alleen de persoon waar je mee praat, die ziet wat er dan daadwerkelijk besproken wordt. En je ziet in dit geval dat ik met Isaiah, maar ook met Megan, je ziet het hier helemaal rechts, in één chat zit. En hier kun je dus allerlei dingen kun je typen. Het volgende veldje is het Teams veld. Hierin zie je verschillende teams en ieder team heeft een channel. Hoe je een team kan zien is als een projectgroep. Of misschien een team waar je in de hiërarchie samenwerkt met mensen, allemaal rapporteert aan één manager. Maar je ziet hier bijvoorbeeld het Mark 8 projectteam. En binnen dat projectteam zitten verschillende specialismes. Er zit een design team, er zit een digital assets web team, een go-to-market plan wordt hier gemaakt. Dus er zitten allemaal verschillende soorten mensen in dit team die met elkaar aan het praten zijn. Deze losse elementen noemen we kanalen of channels. Daar zijn twee smaakjes van. Er is een openbaar channel waar iedereen in de groep in kan kijken. En er is een private channel. Daarbij zie je een slotje voor staan. Alleen mensen die je toegang hebben gegeven tot het private channel kunnen ook daadwerkelijk het channel kunnen ze zien. Als we hier naast het team op de drie puntjes klikken, dan zal je ook zien dat je hier het team kan managen en kunt zien wie er dan allemaal onderdeel zijn van het team. Je ziet twee eigenaren. Je ziet Megan als eigenaar en je ziet nog een admin als eigenaar.
Maar er zitten ook een heleboel verschillende gasten zitten eronder. Dit zijn allemaal mensen die in mijn organisatie werken. Mocht je nou iemand willen toevoegen die niet in jouw organisatie zit, dan kan dat. Dan klik je hier rechts op Add Member. En vervolgens klik je hier het e-mailadres van degene die je wilt toevoegen vanuit de andere organisatie. Dus de externe organisatie die je wilt toevoegen. Mocht je dit nou niet zien, dan kun je in je admin portals, dan kun je je IT-partner of je IT-specialist kun je vragen om dit aan te zetten in de admin portal van Microsoft Teams. Op het moment dat je een externe toegang geeft tot jouw team, kan die persoon ook bij alles wat je daadwerkelijk in dat team vindt. Dus als we weer eventjes kijken in dit projectteam, zien we hier een General tab en hier Files. Onder Files vind je alle bestanden die gebruikt worden in dit team. Dus vanuit deze files kun je samenwerken. Nou, hier staat dan toevallig geen bestand in. We proberen het even hier. Kun je vanuit die files kun je samenwerken met andere mensen die ook in dat team zitten. Op hetzelfde moment. Dus we hoeven geen PowerPoints of briefjes meer heen en weer te sturen. Nee, we kunnen tegelijkertijd kunnen we werken in het bestand wat je hier vindt. Als we dan weer de stap terug maken naar het channel, dan zie je hier allemaal berichten staan. Deze berichten blijven altijd staan. We noemen het bij Microsoft Persistent Chat. Dus chat die nooit verwijderd wordt. Dat is handig, want als je een nieuwe persoon toevoegt aan het team, dan kan die persoon altijd terugkijken om zo erachter te komen wat er allemaal is besproken. Dus je ziet ook als het gaat om het aannemen van nieuwe mensen of nieuwe mensen onderdeel maken van jouw team, dat die veel sneller aan boord zijn bij waar je allemaal was. Hieronder kun je een aantal dingen doen. Bijvoorbeeld een conversatie starten. Dus je kunt hier met volledige opmaak kun je hier een bericht gaan typen. Je kunt zelfs kiezen wie er allemaal kunnen antwoorden. Dus iedereen kan antwoorden of alleen jij en moderators kunnen antwoorden. Je kunt er ook voor kiezen om in meerdere channels tegelijk te posten. Dus stel je wilt iets in meerdere channels zetten, kun je dat met deze knop doen. Je kunt er ook voor kiezen om dit dik gedrukt te maken, schuin gedrukt, onderstrepen. Eigenlijk alles wat je wilt. Je kunt hem ook markeren als belangrijk. En dat betekent dat als mensen in dit team dit bericht zien, dan staat er hier voor hun channel staat er een uitroepteken. Waar hier bij mij een tweetje staat, dat betekent dat er twee berichten zijn die voor mij relevant zijn. Zal hier een uitroepteken staan waaruit blijkt dat dit een belangrijk bericht is. Dus dat is het maken van Teams. Nou, je kunt vanuit hier ook meetings plannen. Dus als ik hier op de Meet Now knop druk, dan zal er een meeting gestart worden in dit team voor iedereen die er op dit moment in dit team zit. Deze even omdraaien. Zo is het nog beter, anders gaan we mijn samen meteen vier keer zien. Je kunt hier ook de meeting schedulen. Als ik hier op Schedule Meeting druk, dan zal er een meeting gepland worden in dit channel. Er is ook nog een andere manier om een meeting te starten en dat is vanuit de kalender app. Dus als we nu naar de kalender app toe gaan, dan kunnen we hier rechtsboven op nieuwe meeting klikken. En dan kan je vanuit hier kan je een nieuwe meeting starten. Je kunt hier wel weer wederom zo'n channel toevoegen. Dus stel die meeting moet plaatsvinden in dat channel, en dan kun je dat hier zetten en al die mensen die in de channel zitten krijgen dan ook meteen een melding. Maar stel je wilt een normale losse meeting doen. En je wilt daar mensen voor uitnodigen die niet in een bepaald team zitten, kan je dat dus via deze manier kun je dat doen. Ook hier kun je extern aan toevoegen door een extern e-mailadres toe te voegen. De mensen die zijn uitgenodigd krijgen een e-mail en in die e-mail staat een linkje waarbij ze de Teams meeting kunnen joinen. Je hoeft geen Teams account te hebben om onderdeel te zijn van een vergadering. Je moet wel een Teams account hebben om onderdeel te zijn van een team. Dus als je mensen hier de uitnodiging stuurt voor de vergadering en zij hebben geen Teams, dan is dat niet erg. Zij kunnen altijd joinen in dat team. Dus we hebben nu officieel hebben we hier de meeting hebben wij ingepland. En hier zie je dus ook de Teams link zie je staan. Mocht je een Microsoft Office 365 E3 of E5 plan hebben, of een Microsoft 365 business plan hebben, dan kun je ook een extra add-on kopen waarbij je ook extra belfunctionaliteit krijgt. En wederom twee smaakjes. Eén is het meesturen van een telefoonnummer, zoals je dat hier ziet. Je ziet nu dus ook dat ik een vast 020 nummer meekrijg in mijn vergaderingen. Waar mensen dus op kunnen inbellen en op een ouderwetse manier met een conference ID kunnen bijbellen. De andere optie is dat je ook volledig kunt bellen vanuit Microsoft Teams. In de omgeving waar ik in werk zit dat niet. Dus daar krijg ik alleen maar de conference ID. Maar als je ook de belfunctionaliteit hebt, dan krijg je hier gewoon toetsenscherm waar je de verschillende toetsen kunt drukken. Je kunt wel altijd intern bellen. Dus daar heb je geen extra add-ons voor nodig. Nou, je ziet hier ook dat er een volledige voicemail functie zit binnen Microsoft Teams. Als jij je Teams meeting of je Teams call niet opneemt, kunnen mensen een voicemail achterlaten.
En dan het laatste onderdeel wat we hebben, dat zijn de apps. Dus er zitten heel veel verschillende apps zitten er in Microsoft Teams, ook van niet-Microsoft producten. En die kun je simpelweg via deze knop kun je die toevoegen aan de zijkant hier. En kun je dus nieuwe appjes kunnen openen. Ik zal even op meer apps klikken, zodat je een idee krijgt van welke verschillende tools er allemaal inzetten. En dit zijn letterlijk honderden applicaties van wel Microsoft, maar ook niet-Microsoft producten, die je in één keer toe kunt voegen aan Teams. Het idee achter Teams is ook dat het de hub voor teamwerk is. Dus je hoeft niet meer te switchen, te wisselen tussen verschillende schermen en verschillende programma's. Eigenlijk kan alles kun je hier laten afspelen in Microsoft Teams. Nou, voordat we dan naar de vergadering, naar de vragen gaan, misschien wat snelle tips om te zorgen dat je overzicht houdt. Want je ziet hier al dat ik inmiddels al in drie verschillende teams zit. En hier zitten nog een heleboel verschillende teams onder waar ik ook onderdeel van uitmaak. Ik kan deze teams, je ziet nu hidden teams, dus verborgen teams, kan ik simpel door op de drie puntjes te klikken naar boven toveren door hier op show te drukken. En dan zul je dus zien dat team hierboven zal verschijnen. Zo hou ik dus focus op alleen de teams die voor mij het meest relevant zijn. Als je dan zegt, hey, er zijn ook een aantal channels die ik super relevant vind. Dan kun je wederom hier op de drie puntjes klikken. En kun je ook channels kun je pinnen. En je zal dan zien dat hierboven dat channel dan terugkomt. Dan krijg je dus een beetje orde in wat is het meest relevante. Waar wil jij het meeste naar kijken als je aan het samenwerken bent. Nou, laten we eens kijken wat voor vragen er zijn. Ik wacht even tot onze moderators de eerste vragen beginnen te publishen. Als je een externe toevoegt aan het team, dan kan de persoon alleen alle bestanden in het team zien en niet in de andere teams, toch? Kan de persoon dan ook de betreffende SharePoint-pagina van de teamgroep? Kan de persoon dan ook bij andere SharePoint-pagina's of hangt het af van de SharePoint-instellingen? Oké, redelijk technische vraag. Wat er gebeurt op het moment dat je een team aanmaakt, dan worden er een aantal dingen gedaan onder water. Allereerst wordt er een groep aangemaakt, een mailgroep waar je mee zou kunnen communiceren vanuit Microsoft Teams. Maar er wordt ook een SharePoint-pagina aangemaakt. En SharePoint is in dit geval een bestandsopslag zoals je dat hier ziet. Dus wat je hier ziet, dat is SharePoint. Dit kan je kijken vanuit Teams, maar zou je ook los vanuit de SharePoint-applicatie kunnen bekijken. En het klopt inderdaad dat op het moment dat ik externe toegang geef tot dit team, dus een externe toegang geef tot het Mark 8 projectteam, kan deze persoon alleen de bestanden zien die hier in de SharePoint staan, dus onder bestanden staan van het team waar deze persoon is toegevoegd. Dus die persoon kan niet zien wat voor bestanden er allemaal in US Sales of in de retailgroep worden gepost. Dus die rechtenstructuur is super belangrijk. Je weet dus dat die rechten ook meteen goed staan. Zeker als het ook gaat om security, is security bij Microsoft niet een soort van gedachte achteraf, waarvan we denken, oh, we moeten het security stuk ook nog oplossen. Nee, wij kijken juist heel erg hoe kunnen we er nou voor zorgen dat onze klanten zo veilig mogelijk kunnen werken in Microsoft Teams. De volgende vraag, is er mogelijkheid om Teams te koppelen met Pexip of H323, dus videoconferencing systemen als WebEx? Ja, die mogelijkheid die is er. Je kunt dus vanuit deze fabrikanten, zij bieden heel veel native oplossingen aan. Dus als je naar de pagina gaat van deze webconferencing fabrikanten en je zoekt daar even op de Teams integratie, dan zul je zien dat veel voor niet-Microsoft fabrikanten ook toegang hebben tot Microsoft Teams. En je dus echt een native experience krijgt, dus een experience in Teams. En je dus wederom niet hoeft te wisselen tussen al die verschillende applicaties die er dan mogelijk zijn. Moderators, jullie mogen voor mij wat sneller de vragen doorkomen, zodat ik ze meteen zie. Ik zie dat er best wel wat gesteld zijn. Dus klik maar door met publishen. Oké, daar komen we er meer in. Hoe stel ik een andere achtergrond in? Ja, superleuke vraag. Dus je ziet ook bij mij op de achtergrond zie je een kantoor. Dat is niet mijn kantoor. Dat is een plaatje wat ik heb geplaatst. Dat plaatje kan ik ook veranderen in verschillende plaatjes. En hoe je dat doet is eigenlijk heel simpel. Dus we gaan eventjes naar een meeting. Dus ik ga hier vergaderen. En omdat ik nu al mijn beeld deel, kan ik niet laten zien hoe ik het heb gedaan. Maar hier zit een klein icoontje. En met dat icoontje kun je de achtergrond aanpassen. Ook als je al in de meeting bent, dus ik heb nu op Join Meeting gedrukt, dan is dit eigenlijk het meetingscherm waar je met z'n allen in zit.
Als je hier op de drie puntjes klikt, dan zie je hier, en ik deel al mijn scherm, dus ik kan het niet nog een keer laten zien. Dan zie je hier dat je je achtergrond kunt veranderen. En dan kun je dus daar een plaatje plaatsen, wat nu al in je bibliotheek staat, zoals we die hebben meegeleverd met Microsoft Teams. We gaan heel binnenkort gaan we ook de mogelijkheid geven om eigen plaatjes toe te voegen aan de achtergrond. Is het mogelijk om een e-mail te sturen naar Teams, zodat deze in Teams zichtbaar wordt? Ja, hele goede vraag, zeker weten. Dus ik ga weer even uit deze meeting. We gaan weer even terug naar Teams. En ik klik hier op een van de kanalen, dus hier het design kanaal, klik ik weer op de drie puntjes. Hier zie je nu vervolgens Get Email Address staan. Als je daarop klikt, krijg je een link. Dat was Siri. Dan krijg je een link en die link zorgt ervoor dat je met het bericht meteen in Teams wordt geplaatst. We zijn nu een tool aan het ontwikkelen waarbij je met een knop in Outlook rechtstreeks kunt delen met Teams. En dat gaat in de komende maanden beschikbaar worden. Maar voor nu dus, ik laat het nog één keer zien, klik op de drie puntjes naast het kanaal. Doe Get Email Address. Vervolgens kun je dit e-mailadres gebruiken om naartoe te mailen. Je bericht zal dan in Teams zal die verschijnen. Binnenkort dus, samen met een knop. Kan je de chats en feeds opschonen als gebruiker, is een vraag. Dat kan wel met je eigen berichten, maar kan niet met berichten van ander, tenzij je de admin bent en dat aan hebt gezet in je administratieportal. Dus de configuratieomgeving is de admin portal van Microsoft Teams. Daarin zou je aan kunnen geven dat de moderators of de admins bepaalde berichten kunnen verwijderen. Als gebruiker kan ik niet een bericht van iemand anders verwijderen. Ik kan alleen mijn eigen berichten verwijderen. Dus ik ben hier weer in het design team. Hier is een bericht van mijzelf. Ik ben even Megan voor vandaag. Daar zit een delete knop, dus die kan ik drukken. En dan is net mijn bericht weg. Maar je ziet hierboven een bericht van Lee. Als ik hier op de drie puntjes knop, dan zie ik hier niet die delete knop. De admin zou dit wel kunnen doen. Het hele idee achter Microsoft Teams is ook dat de chat altijd blijft staan. En dat je dus altijd kunt terugkijken. Nu kan je verschillende Excel-files aan elkaar koppelen. Maar werken deze koppelingen ook binnen Teams? Ja, dus er is niets anders. Dus als ik hier dan wederom weer eventjes bovenop files klik. Hier zit een Excel-bestand. Daar kan ik op klikken en hier kunnen we in samenwerken. Wat hier nu opent is de webversie van Excel. Dus je kunt hierin kun je gewoon weer aan het werk gaan. Ik kan hier dingen toevoegen aan de verschillende cellen. En dus alles wat je hebt ingebouwd en wat werkt in de webomgeving van Excel, kun je dus ook gebruiken vanuit Teams. Wederom met de gedachte dat je dus niet hoeft te switchen tussen de Excel, tussen het Excel-programma en tussen Microsoft Teams. Durven jullie in te schatten wanneer het mogelijk wordt om binnen de Teams desktop applicatie in te loggen met verschillende accounts? Ja, mooie vraag. Dus stel je bent ZZP'er en je werkt voor verschillende opdrachtgevers. Dan kan het zomaar zijn dat je aan verschillende teams van verschillende bedrijven wordt toegevoegd. Wat er dan gebeurt is je krijgt hier rechtsboven naast je icoon. Krijg je de namen van al die verschillende omgevingen te zien. Het is nu inderdaad alleen nog mogelijk om echt daadwerkelijk te switchen van omgeving door hier rechtsboven op die andere naam van het van die andere opdrachtgever te drukken. We zijn druk bezig om dat toe te voegen. De roadmap van Microsoft Teams is volledig open. Dus als je naar je favoriete zoekmachine gaat en je zoekt daar op Microsoft Teams roadmap, dan vind je daar ook alle opties die er binnenkort aan zitten te komen. Ik durf niet met zekerheid te zeggen wanneer dit komt. Ik weet wel dat er hard is gewerkt om het wisselen van tussen de verschillende omgevingen fors te versnellen. En dat is nu, als voorheen duurde dat zo 10, 15 seconden. Maar dat gaat nu binnen 1 à 2 seconden kun je zo switchen. Even kijken, als ik een meeting wil starten, dan kan ik niet kiezen voor een private channel. Klopt dit? Alleen openbare channels staan ertussen en kan ik dit wijzigen? Nee, dat kun je niet wijzigen. Als het gaat om private channels, en de private channels zijn dus die channels met dat vinkje erachter, dan is daar een best wel ingewikkelde rechtenstructuur, is daar de basis van. En dus hebben we een aantal functionaliteiten daarvan uitgezet. Ik zal nog even laten zien hoe je zo'n private channel dan maakt. Dus je drukt hier op Add Channel. En vervolgens kies je hieronder voor Private.
Belangrijk om te weten, je kunt achteraf niet een channel veranderen van standaard naar private of van private naar standaard. Dus denk goed na op het moment dat je iets op private zet en dat je hem dan later niet kan wisselen naar een standaard omgeving die beschikbaar is voor iedereen. En wat hier dus ook staat, hij is privé en hij is alleen toegankelijk voor specifieke mensen die al in het team zitten. Dus ik ga hem even aanmaken. Dus ik heb nu het private channel heb ik aangemaakt. En nu kan ik mensen gaan toevoegen aan die al in het team zitten. En dat doe ik even niet. Of misschien kijken of Alex in het team zit. Ja, Alex. Dus ik voeg nu Alex toe aan dit private channel. En ik kan kiezen of ik hem lid maak of dat ik hem owner maak. Als hij owner is, kan hij dus dat channel verwijderen of andere mensen toevoegen. Voor nu maak ik hem member. Ik druk op done. En dan zie je hier dus dat nieuwe private channel is gemaakt. In dit team zitten heel veel mensen, maar alleen Alex kan zien wat er in dit channel gebeurt. De andere mensen zien het channel dus ook helemaal niet. Dus als ik geen onderdeel ben van het private channel, zie ik dus überhaupt niet dat het private channel bestaat. Bijna eind april, daar zou meer dan 4 personen in call beschikbaar komen. Gaat dat gefaseerd? Dus op het moment dat je nu je video deelt in een meeting, zie je inderdaad 4 verschillende videostreams. Er is een grote vraag vanuit de markt om daar meer streams aan toe te voegen. En wij hebben gezegd, we gaan nu eerst 3x3, dus 9 verschillende vakjes, gaan we toevoegen aan Teams. Waarbij op het internet inderdaad is gezegd dat we rond deze tijd gaan beginnen met de uitrol. Een uitrol gebeurt inderdaad nooit in één keer, maar gaat altijd gefaseerd over een aantal weken. Omdat we niet alle klanten in één keer de nieuwe features gaan geven, maar we rollen dat uit over die 2 weken heen. Ik weet dat voor deze functionaliteit de uitrol nog niet is gestart. Dus je mist nog niks, maar het komt er wel heel snel aan. Kan je de documenten in files ook op een andere locatie terugvinden? Bijvoorbeeld OneDrive. We werken al met een afdelingsschijf op OneDrive. Anders heb je 2 locaties waar je documenten staan. Oké. OneDrive is dus ook een bestandopslag. Het verschil tussen OneDrive en SharePoint is dat OneDrive je eigen persoonlijke opslag is. Dus je krijgt, als je een Office 365 abonnement neemt, krijg je vaak 1 terabyte, dus een hele hoop, ruimte om daar bestanden op te plaatsen. Ik heb dus ook geen bestanden meer op mijn computer staan. Al mijn bestanden staan op OneDrive. Wat betekent dat als mijn computer een keer stuk gaat of ik werk een keer op een andere computer, ik eigenlijk altijd bij mijn bestanden staan. Dus het idee achter OneDrive is dat daar dan in je eigen bestanden staan. Wil je het nou delen met je afdeling, dat is juist de plek om SharePoint voor te gebruiken. Stel je hebt al een bestaande SharePoint, en we gaan weer eventjes terug naar een channel, dan zou je hier rechtsboven op een plusje kunnen klikken. En dat opent een heleboel nieuwe opties, dus je kunt verschillende tapjes toevoegen, maar je zou ook kunnen zeggen, ik ga een bestaande SharePoint al toevoegen aan het team wat ik heb. Dus hier druk je vervolgens op SharePoint. En dan kun je vanaf hier kun je SharePoint pagina kun je doen. Dus ik raad af om, dus we hebben hier een SharePoint, die zullen we eens even. Ik raad dus af om je OneDrive te gebruiken voor als afdelingsschijf. Als je bestanden voor je afdeling hebt, plaats die dan altijd op SharePoint. Hier zie je dus die SharePoint pagina, wat soms ook ingezet wordt als een intranet, zie je hier nu terug in Teams. Als ik het goed begrijp, zou je dus ook een volledige SharePoint-omgeving moeten hebben draaien. Of draagt Teams? Of draagt Teams een stukje SharePoint ook uit zichzelf? Ja, goede vraag. Je hoeft dus geen SharePoint-omgeving te hebben draaien. Maar wat Teams dus wel doet, is maakt het op de achtergrond, maakt het de SharePoint-pagina, maakt het aan. Dus zelfs als je nu geen SharePoint gebruikt, hoef je daar dus niet in te specialiseren. Dat is eigenlijk iets wat allemaal vanzelf op de achtergrond maakt op het moment dat je een nieuw team aanmaakt. Ik weet dat vorige keer nog de vraag was, hoe maak ik dan een nieuw team aan? Je klikt hieronder op Join of Create a Team. En vervolgens druk je hier op Create a Team. En dan kun je hier een team bouwen. Je kan kiezen tussen privé, waarbij mensen toestemming nodig hebben om in het team te komen. Iedereen, en iedereen betekent iedereen in je eigen organisatie. Of organisatiebreed. En als je zo eentje aanmaakt, dan zal iedereen die onderdeel is van je organisatie automatisch in dat team geplaatst worden. Ik doe hier eventjes public. Ik geef hem wederom een naam. En zo heb ik dan een team aangemaakt. Wat er nu dus gebeurt op de achtergrond is, er wordt een SharePoint pagina aangemaakt. Dus die filestructuur die je net al zag, ik voeg Alex weer eventjes toe. Die filestructuur die je op de achtergrond zag, een groep
binnen SharePoint, maar ook een OneNote waar je notities zou kunnen maken met elkaar. Wat vinden jullie het beste professionele leerpad om Teams admin te worden? Hebben jullie hiervoor goede tips? Oké, dus stel je bent een IT'er en je wilt je graag specialiseren in Teams, dan is CompuTrain en COE zijn natuurlijk fantastische learning partners om mee aan de slag te gaan. We plaatsen ook heel veel content op onze eigen website. Als je naar docs.microsoft.com gaat, vind je daar heel veel, maar ook learn.microsoft.com. Daar is zijn hele uitgebreide tracks die je kunt volgen, zowel op jezelf, maar ik raad zeker als je echt geavanceerd wil worden, om te kijken of je in een klasje dit soort sessies kunt volgen. En de organisatie van deze webinar is daar wat mij betreft een van de meest geschikte partijen waar je dit mee zou kunnen doen. Ik had van het weekend mijn vraag al, ik ben als gast toegevoegd bij een team. Ik krijg een foutmelding terwijl ik in admin heb aangegeven dat dit mogelijk is. En degene die me uitgenodigd heeft ook, zie voor hiervoor toelichting op mail. Oké, ja, daar zou ik de e-mail eventjes erbij moeten pakken. Wat inderdaad belangrijk is, is op het moment dat je externe wil toevoegen, dat je daar toegang toe geeft in de admin portal. Als mensen nou onderdeel zijn van een organisatie die Microsoft Tooling gebruikt, hoef je geen nieuw account aan te maken, maar kun je eigen account kun je gebruiken om jezelf toe te voegen aan het team van die andere waar je bent uitgenodigd. Voor degene die deze vraag heeft gesteld, zal ik eens kijken wat de e-mail is. Vraag, ik ben een secretaresse en ik wil overleg inplannen voor mijn manager. Hoe doe ik dat? Oké. Goeie vraag, dat kan niet vanuit de kalender. Dus gedelegeerd afspraken inplannen, dat kan niet. Dus je kunt geen afspraken inplannen voor iemand anders. Dit zou je dus vanuit Outlook moeten doen. Als je naar de Outlook agenda gaat, dan zit daar, als het goed is, een knop boven in je scherm. En die zegt add Teams meeting, dus voeg Teams meeting toe. En dan kun je, net zoals dat je normaal de uitnodiging plant voor je manager, dan kun je daar dus een Teams link aan toevoegen. Dus dat kan nog niet, met nadruk op nog niet vanuit de Teams applicatie. Dit zal je vanuit Outlook moeten doen. Is er een manier om Teams goed te laten integreren binnen een RDS-omgeving zonder dat er een meeting gigantisch veel data heen en weer gaat? Wederom een redelijk geavanceerde vraag. Dus je kunt een remote desktop betekent dat je met een applicatie inlogt op een virtuele computer. Als je dat doet, dan kun je vanuit daar ook Teams gebruiken. De instellingen zijn erg afhankelijk van welke fabrikant je gebruikt. Gebruik je bijvoorbeeld gebruik van Microsoft Windows Virtual Desktop, dan zullen daar de settings al helemaal goed staan. Maar maak je gebruik van VMware of van Citrix, zul je daar een aantal configuratie aanpassingen moeten doen. Mijn aanrader is om of even een mail te sturen, of even te linken met mij op LinkedIn. Dat werkt sowieso goed. Of even te kijken op de website van de fabrikant. En daar worden vaak instellingen worden gezet om ervoor te zorgen dat Teams optimaal presteert, ook in die remote desktop omgeving. Hoeveel personen kan ik maximaal zichtbaar in beeld krijgen? Als het dus gaat om video, zoals ik net vertelde, is dat nu nog 4. Dat wordt straks 9. Gek genoeg vind ik 9 al erg veel. Ik weet dat de developers aan het kijken zijn om meer mensen, om meer streams daaraan toe te voegen. Bij ons is het heel belangrijk dat het niet ten koste gaat van security, maar ook zeker niet ten koste gaat van productiviteit. Dus ik kan me zo voorstellen dat het voor de vrijdagmiddagborrel hartstikke leuk is om heel veel mensen in beeld te zien. Ik moet zeggen, en ik mag de 9 verschillende streams al wat testen, dat ik 9 al een behoorlijke afleiding vind, kan ik je vertellen. Maar dat komt eraan. Kun je in PowerPoint iets aanwijzen via je muis? Ja, dat kan. De functie, en dat is als het een PowerPoint vraag is, dan moeten we hem voor een andere keer bewaren. Maar het idee erachter is dat als je wederom vanuit files, kunnen we ergens een PowerPoint bestand vinden. Ik zag er net ergens zijn. Ja, dus als je hier de PowerPoint presentatie weer opent, zal je ook zien dat er een volledige versie van PowerPoint hier wordt geopend. En dus alle tools die in PowerPoint zitten, die vind je dus ook terug in wat hier is geopend. Wederom, het idee is dat je niet hoeft te wisselen tussen de PowerPoint, het PowerPoint programma, tussen Excel, tussen Word, maar ook tussen diensten van derden. Misschien gebruik je een applicatie als Salesforce voor je CRM in plaats van Dynamics 365. En dan kun je dus inderdaad ook die Salesforce hier volledig in laten zien. Dus dat je niet hoeft te wisselen tussen verschillende plekken. Is het mogelijk binnen Teams bij het starten van een meeting altijd op een vast nummer gebeld wordt? Dat is ook een leuke vraag. Die heb ik net al een stukje laten zien. Daarvoor ga ik weer even terug naar de meeting die we net hebben gepland. Je ziet hier dus een vast nummer waarop ingebeld kan worden.
Als je hiermee iemand wil toevoegen, zal die persoon dus ook altijd dit nummer met dit ID, zien. Daarvoor heb je wel een extra functionaliteit nodig die je los moet kopen. En dat heet de Audio Conferencing Add-on. Of mocht je een MKB-bedrijf zijn met minder dan 300 gebruikers en niet beschikken over de enterprise variant van Office 365, dan heb je SMB Business Voice nodig. Dat hebben we net op 1 april gelanceerd. Mijn aanraden is om even naar je IT-specialist of partner toe te gaan om dit voor je in te laten regelen. Kan je in één meeting room uiteengaan in verschillende breakout rooms om daar met subgroepen te vergaderen, bijvoorbeeld via een training? Ook een leuke vraag, dat kan. We zijn aan het ontwikkelen dat het automatisch kan. Nu moet dat nog een beetje met een omweggetje, maar ik zal laten zien hoe je dat zou kunnen bewerkstelligen. Dus we hebben hieronder hebben we een team, en ik zal hem even naar boven slepen. Zo. Hieronder hebben we een team en dat heet Contoso. Zie dit als Training X. Ik voeg vervolgens een nieuw channel toe. Dus ik heb 3 puntjes geklikt en ik heb Add Channel gedaan. En dit noem ik Breakout 1. Die voeg ik weer toe. Vervolgens klik ik op nog een Add Channel en ik doe hier Breakout 2. Nou, dus zie je dat ik hier de algemene training heb en ik heb hier de 2 verschillende Breakout Rooms die er zijn. Ik kan hier nu in Breakout 1 zou ik een vergadering kunnen starten. Dat gaan we ook doen. Dus hier zijn we nu de eerste breakout zijn we gestart. En vervolgens ga ik weer terug. En dan start ik ook in breakout 2. Start ik de tweede vergadering. Tweede vergadering. Dus hier zijn mensen zitten nu in verschillende breakouts. Je ziet ook dat ik nu on hold sta voor een andere meeting. Hier kun je de breakouts in doen. Als je nu zoiets hebt van nee, iedereen moet uit de breakout komen en terug naar de algemene sessie. Dan ga je in je general tab, in je general channel, ga je een bericht sturen naar die mensen die in die breakout sessie zitten. Dus als ik nu apenstaartje, dus met apenstaartje kun je mensen noemen en zorgen dat ze een melding krijgen. Als ik nu doe add breakout 1, kom terug. Dan krijgt iedereen die in deze breakout sessie zit, die krijgt nog een melding dat er iets is geplaatst en die dus terug moet, terug moet komen in de meeting. Dus dat is hoe je nu breakouts gaat doen. We zijn inderdaad, we hebben aangekondigd dat er een nieuwe feature, nieuwe ontwikkelingen zijn gestart om breakout rooms automatisch te laten doen. Dit is nu de manier om het nu te doen. Hoe voorkom je dat wanneer je gestart bent met een team voor interne gebruikers en er gesproken is over interne vertrouwelijke informatie, je in een later stadium die desbetreffende klant uitnodigt in het team, die ook de oude chat-info ziet in de chat-historie? Een supergoeie vraag. Dus je zit in een interne vergadering, je bespreekt daar dingen en uiteindelijk voeg je iemand toe die extern is. Je kunt niet zeggen, jij krijgt wel toegang tot dit deel, maar geen toegang tot dat deel. Dus ook die externe zal altijd terug kunnen kijken. Dus bedenk je goed dat op het moment dat je externe gaat toevoegen, hoe je dan omgaat met de data die daarin zit. Wat ik daar vaak voor doe, is ik heb soms rond hetzelfde project, heb ik bijvoorbeeld een hidden channel, een private channel, wat alleen voor, in mijn geval, Microsoft mensen is. En dus alles wat ik doe in dat private channel, dus ook alleen maar te zien is voor de mensen waarvan ik kies dat ze toegang hebben tot dat deel van de Teams omgeving. Dus wij doen mensen die toegang hebben tot deze private channels. Die kunnen dus niet zien, die kunnen alles zien. Mensen die geen toegang hebben tot die private channels, die kunnen dus niet zien wat daar gebeurt en dus ook niet de bestanden zien. Hoe krijg je de calendar app aan de linkerkant actief? Hier, calendar. Mocht je de freemium versie van Teams hebben gedownload of gebruik maken van de gratis 6 maanden Teams trial, hebben we verschillende versies daarvan, dan kan het zijn dat je de kalender optie hier links mist. Het is hiervoor belangrijk dat je een koppeling kunt maken met je e-mailomgeving. Dat noemen we Exchange Online. De manier om ook de kalenderfunctie te krijgen is dus voor te zorgen dat je een versie hebt van Teams die Exchange Online ook al in zich heeft. Dat je een koppeling kunt maken met een Exchange server die je misschien al in je bedrijf hebt staan. Dus gebruik je de freemium functie is de kans dat je die kalenderoptie hier niet krijgt. En dan zul je een betaald plan moeten hebben. En die betaalde plannen die zijn er al vanaf €3,50 uit mijn hoofd.
pin me daar niet op vast. Het is ergens tussen de 3,50 en 4,50 per maand. En dan krijg je dus de volledige functionaliteit zoals je hem hier ook bij mij ziet. Even kijken hoor. Kan je een verwijderd team terugzeggen? Stelt iemand heeft hem per ongeluk of bewust kwaadwillend verwijderd. Als beheerder van de omgeving kun je inderdaad je team terugzetten. Op het moment dat je een team verwijdert, blijft hij altijd uit mijn hoofd 28 dagen. Blijft hij nog beschikbaar om vervolgens weer terug te zetten. Dus als iemand per ongeluk een team verwijdert, dan kun je die de eerste maand kun je die nog terughalen. Zijn lettertypes aan te passen? Segu is niet voor iedereen goed te lezen. Ja, dus de algemene lettertypes niet. Wat je wel kunt doen is als je... Eigenlijk, dus dit is het enige lettertype wat er is. Ik wou iets zeggen nog over de opmaak, maar ook hier kun je niet de lettertypes veranderen. Het is altijd dit lettertype. Interessant wat er gezegd wordt over Segu. Nog nooit op deze manier naar gekeken. Terwijl het wel een veel gebruikt lettertype is. Je kunt je lettertype inderdaad niet aanpassen. Te kijken of er nog vragen zijn die we hebben gemist. Hoe kan je machtiger bij chat instellen dat je de chat van je manager kunt zien? Kun je machtiger bij chat instellen dat je de chat van je manager kunt zien? Ja, dus je kunt nooit zien waar je geen toegang tot hebt. Dus als je manager je geen toegang geeft tot het team waar die in werkt, of je geen onderdeel maakt van de groepschat, kun je dat nooit van iemand anders zien. Het is bij ons niet zo dat je zomaar random in meetings kunt inbellen, of dat je chats van andere mensen kunt zien, of een code kunt raden waarmee je dan ergens in kunt komen. Bij ons staat de security altijd op de eerste plaats. En dus kun je niet zien waar je geen rechten toe hebt. Volgens mij hebben we de meeste vragen wel gehad. Ik kijk even naar de moderator. Zijn er nog meer vragen om toe te voegen? Jullie mogen iets zeggen als jullie ja of nee vinden. We lopen er nog even doorheen. Ja, helemaal goed. Dankjewel. Dankjewel. Je kunt ook hier, als je in de chat zit, dus wat ik handig vind, is... chats ook pinnen. Dus je ziet hier, ik zit in drie verschillende chats. Als ik hier op de drie puntjes klik en ik doe weer pin, zal die ook hierboven komen te staan. Ik gebruik dit voor mijn groepschat. Dus waar ik met het hele team zit, vind ik fijn om die altijd bovenaan gepind te hebben. Zeker omdat hier op een gegeven moment de chats helemaal vol lopen. Je kunt ze wel hiden, zodat je ze niet meer ziet. Maar die zullen helemaal vol lopen. Dus ik pin alles wat ik of moet onthouden, of van de mensen die voor mij het allerbelangrijkste zijn. Zijn kanalen niet hetzelfde als SharePoint? Nee, dus een SharePoint pagina is of een internetpagina, maar veel bedrijven gebruiken het als een soort van veredelde opslag voor bestanden. En dat is wat SharePoint is. Kanalen zijn echt losse onderdelen die je dan in een team hebt, zoals hier in het projectteam met die verschillende groepen. Of zoals hier in het US Sales Team, die ze hebben opgesplitst in Sales East en Sales West. Dus dat is het verschil tussen kanalen. Hoe kun je samenwerken in een document, in PowerPoint, in Teams? Ook als ik zelf gast ben in het team als facilitator. Ja, dus dat gaat zoals ik het net liet zien. Dus je gaat weer even naar de PowerPoint. Ik heb dit keer wel goed onthouden dat hij er staat. Ja. En iedereen die nu rechten heeft tot dit PowerPoint bestand, die kan hierin werken. Dus als Alex nu ook in de team zou kunnen zetten en hij vindt dat het niet de process flow moet zijn, maar gewoon process, dan pas ik dit aan, maar ook de andere persoon. Die kan dit meteen aanpassen. En je kunt die zelfs nog los chatten over dit losse bestand. Deze even uitzetten. En je zult dan zien als je teruggaat naar het channel. Ik druk eventjes op close. Waar waren we hier? Zul je dus zien dat ik iets over dit bestand heb gezegd. Samenwerken kan altijd met iedereen die rechten heeft tot PowerPoint. Dus als je iemand anders recht hebt gegeven tot dit specifieke bestand in deze PowerPoint, kunnen mensen daar dus ook meteen in samenwerken. Hoe krijg je een chatwindow terug als dat weg is? Ja, je kunt niet unhiden. Heel raar is dat eigenlijk. Dus ik heb net hier, kan ik nog maar één keer doen. Hier net op hide gedrukt. En nu is hij ook echt gehide doordat Alex weer iets tegen mij zegt. Ik kan ze niet... Ik kan ze niet terugvinden. Oh, sorry. Je kan ze wel terugvinden. Ik heb iets nieuws geleerd. Dankjewel.
Nog nooit gedaan. Je kunt hier op de drie puntjes klikken. Grappig. En op mute klikken en dan zie je, toch niet. Dan zou je verwachten dat je de gemute gesprekken ziet. Staan er niet. Goede om te melden in de feedbackknop. Dus als je hier linksonder op help drukt, kun je daar ook feedback geven over Microsoft Teams. Graag zelfs. Onze developers kijken constant naar wat de feedback is om daar wat dingen in aan te passen. Wanneer wordt de raise hands en de mogelijkheid om 9 mensen in een vergadering te zien uitgerold? Dit zou in april gaan gebeuren. Ja, die hadden we iets eerder, hadden we die ook beantwoord. Er is aangekondigd dat dat deze week zou moeten gaan gebeuren. Ik heb het nog niet bij mensen van buiten gezien. Ik heb wel op de user voice, en dat is de plek waar we dit soort dingen rondom vragen, rondom nieuwe features aankondigen, heb ik inderdaad ook gezien dat zij eind april zouden beginnen met de uitrol van de 9 schermen en van de raise hand functie. Ik heb het buiten nog niet gezien. Ik verwacht dus wel dat dat ieder moment gebeurt. Was er ook al verteld dat het gebeurt nooit bij iedereen in één keer. Het duurt altijd 1 of 2 weken voordat het overal is uitgerold. Daar rondom de raise hand functie. Wat dat is, is stel je zit in een vergadering. Of stel je geeft een les. En je vraagt mensen om eerst hun hand op te steken als ze iets willen zeggen. Dan kunnen ze op een knop drukken. En die knop heet raise hand. En dan zie je ook letterlijk een handje zie je staan. Daar druk je op en dan kun je zien wie allemaal hun hand hebben opgestoken om iets te zeggen. Met name als je denkt aan inclusiviteit. Dus er zijn heel veel mensen die het eng vinden om zomaar in te breken in een vergadering. Kunnen nu dus ook eerst netjes hun hand op steken. Is een feature die we hebben aangekondigd. Iets nieuws dus in Teams wat we hebben aangekondigd. Wat ieder moment live kan staan. Ik heb ook geen officiële datum gezien. Ook ik heb alleen gelezen eind april. Ik kan me niet voorstellen dat het nog lang duurt. Stel, je deelt een bestaand bestand, Excel, Word, etc. Je bewerkt deze binnen Teams. Dan heb je de meest recente versie binnen Teams staan. Deze wijzigingen worden niet opgeslagen in het oude bestand. Hoe voorkom je dat mensen in een oude versie van een document zitten te werken? Ja, in principe heb je altijd een nieuwe versie. Dus als je dat bestand opslaat in de cloud, dus in OneDrive of in dit geval in Teams, en mensen openen hem ook, vandaar werken ze altijd in de laatste versie. Ik denk dat dat ook het voordeel is van werken in de cloud, dat je nooit meer met oude versies hoeft te werken. Je ziet bij veel bedrijven heb je versie 1, versie 2, 3, 4, 5. En altijd maar afwachten wat dan de laatste versie is. En als je in de cloud werkt, hoeft dat dus niet meer. Dan heb je maar 1 versie, dat is de waarheid. En dan iedereen ziet daar altijd de laatste dingen. Stel je bent onderweg en je hebt geen internetverbinding en je maakt toch een wijziging in bijvoorbeeld een PowerPoint of in een Word-bestand. Op het moment dat je dan verbinding krijgt, zal er meteen gesynct, dus gesynchroniseerd worden, om ervoor te zorgen dat iedereen de laatste versie heeft van het bestand. Dus in principe zou iedereen die het bestand gewoon opent op de plek waar het staat in de cloud, altijd de laatste versie moeten hebben. Mocht dat niet zo zijn, heb ik het vermoeden dat iemand inderdaad de versie heeft geopend die misschien op zijn of haar desktop, dus gewoon op hun vaste computer staat en die niet gedeeld is in de cloud. Ik ga heel brutaal nog even door de vragen kijken die nog niet gepubliceerd zijn. Om te kijken of ik hier iets tussen zie. Waarvan ik denk dat het super interessant om nu te behandelen. Want ik zie dat we ook alweer 45 minuten onderweg zijn. Hoe maak ik gebruik van de planner? Leuke vraag. Wat planner is, stel je hebt een project. Ik zal even tussen planner aanklikken. Stel je hebt een project en dat project wil je volgen. Dus je ziet hier bijvoorbeeld, al mijn verschillende taken staan. Misschien is het beste om te starten vanuit het team. Dus we starten in het product launch event. Zien we die hier zo snel? Heb ik die verstopt? Nou, dan laat ik hem toch omwille van de tijd maar gewoon vanuit hier zien. Dus we hebben een project hebben we gestart. Planner is dus een tool waar je projecten mee kunt managen. Dat brengt echt alles samen. Van taken die je hierin hebt tot de taken die in je Outlook zitten. Maar ook taken die in je To-Do applicatie zitten. Dit geven we binnenkort een andere naam. Dus mocht je de volgende maand mee aan de slag willen, dan heet het geen planner en to-do meer in Teams, maar dan heet het tasks. En hier zie je dus alle verschillende taken die je hebt, die aan jou toegekend zijn binnen dat project waar je dan in werkt. Dus je ziet hier dat ik nog niet ben gestart aan Book Your Own Flights. Daar moet ik dus nog iets mee doen. Hoe je daarin komt is 3 puntjes hier klikken en bij apps kun je planner doen. Ja, planner. Hem toevoegen. Maar zit je in een team en wil je daar planner aan toevoegen, dan gaan we terug naar het team. Dus ik heb hier links weer op Teams geklikt.
gaan we weer even terug hier naar het design team. Dan druk ik weer op het plusje. En dan druk ik hier op planner. En vervolgens kan ik hier die planneromgeving toevoegen. Of ik doe een nieuw plan. Of ik gebruik een bestaand plan wat er al in die omgeving is. Misschien is dat voor deze het leukst om eens te laten zien wat daarin zit. En dan zal je dus zien dat die planner, dat die dus hierin zichtbaar wordt. Super handige manier om projecten te managen en voortgang te managen. Je kunt allerlei verschillende inzichten krijgen door hierboven de verschillende knoppen te drukken. Leuk om zelf eens mee aan de slag te gaan. Mooie vraag. Ik moet zeggen dat het een tool is die ik sinds kort heel veel gebruik. Daarvoor wat minder. Het helpt mij om een structuur te houden. En zeker als je straks overal verschillende taken hebt die je moet doen. Dus je hebt wat in Outlook en je hebt wat in To-Do, wat een To-Do app is. En je hebt wat in Planner. Brengt dit het allemaal samen. Heet dus vanaf half mei heet dit Tasks, taken. Nou, volgens mij zijn we dan goed door de tijd heen. Namens mij, om te beginnen, dank jullie wel en ik geef het woord graag terug. Dankjewel, Michel. Erg bedankt voor deze sessie. Ja, heel graag gedaan. Mochten mensen willen linken, dan ben ik beschikbaar op LinkedIn. Mijn naam is dus Michel Bouwman. De plek waar ik redelijk snel reageer. Ja, en er zijn ook nog wat specifieke vragen. We zullen nog even kijken of we die zo nog kunnen beantwoorden. Even apart moeten beantwoorden. En ik zou nog even willen afsluiten met iedereen bedanken voor het volgen van dit webinar. En ook even een overzicht van de nog aankomende webinars. Op 7 mei onder andere eentje voor Azure Administrator. 15 mei voor Data Science. En we hebben nog één in de reeks over Microsoft Teams voor onderwijsprofessionals op 20 mei. En die zijn we nu nog de laatste details aan het plannen, dus qua tijden. Kun je dat allemaal volgen op computrain.nl/webinars. Nou, Michel, nogmaals dank voor het beantwoorden van alle vragen weer. Er speelt veel om Teams. En ik wil iedereen die het gevolgd heeft ook enorm bedanken namens Computrain voor het volgen van dit webinar.